Piloten uit 4 landen door mij. Ook Nederland, Portugal, Denemarken, Noorwegen en België. Er worden hege eisen gesteld onder deelnemers. Het is 7 maanden van je leven die je eigenlijk even de agenda moet blokkeren. Want je hebt geen tijd voor andere zaken. Werkdagen zijn ongeveer 12 uur. Ja, en daarbij ben je eigenlijk in het weekend alweer de volgende week aan het voorbereiden. Want dat is de enige tijd dat je hebt om een beetje vooruit te werken. Tot die tijd is het eigenlijk een regime van werken en slapen. Maar je merkt daardoor wel echt dat je een ongelofelijke sprong maakt in je eigen niveau. En dat betekent een soort extra vleenbeweging op de vleenbasis. Nou, ik denk dat we uiteindelijk, uitgaande van ons normale vliegprogramma, dat we tot 300% van dat programma in aantal vliegbewegingen gaan met de FIT erbij. Het is ook nodig, want ook met de FIT, met de wapeninstructieopleiding, hebben we een achterstand. Vorig jaar hebben we noodgedwongen moeten opschorten. Nou, dus we moeten nu een inhaalslag maken en daarvoor hebben we een extra grote FIT dit jaar. En wilst de opleiding volop draait, wordt aan de andere kant van de vleenbasis het bouwt aan de toekomst. Ja, wat hier gebeurt is eigenlijk de voorbereidingen worden getroffen voor de bouw van een aantal gebouwen eigenlijk, gerelateerd aan de F-35. In 2019 komen de eerste toestellen. Ja, dat betekent dat we nu echt rap moeten gaan bouwen om op tijd klaar te zijn.